Intro, intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Alles oké? Dan gaan we er toch wel uitknippen, hè. Van deze. Ah, jongens, we zijn weer met een nieuw filmpje. En vandaag mogen we er naar Ice Mountain. En ja, weet je er wel, kijk, dat de eerste keer gaan snowboarden, hè. Dat is stief eerst, dat is stief ziek, hè, met dat funpark en al die kluts. Maar wat is er dan nu ook gebeurd? Skydive. Oh, dat staat er al heel lang, maar ik heb er nog nooit ingekropen. En vandaag mogen we er een keer echt gaan vliegen. En ja, ik zie je dat heel zitten, hè. En we gaan dat ook eten in het restaurant. Maar ja, weet je er wel, we zitten hier met die cupzetels. En Poes is ook mee en kan ik er hier zijn. Ze zit hier nu met die plank aan haar voeten, hoe is het? Ah, goed. Ah goed, ja, voilà, dat is al in orde voor u. Zit hier met een plank, heb je een squid. Maar ja, hoe wat. We gaan er een keer gaan kijken, nee. Ah ja, we gaan weer filmen, nee. Hallo, tot op de piste, we gaan eerst een beetje snowboarden. Toen een keer in die bussen vliegen, ik heb dat nog nooit gedaan. Ben ik daar een beetje benauwd voor? Ja, misschien wel, ja. Ik weet niet hoe dat aan uitdraaien, hè. Ze moet elkaar in het plafond, hè, of botten tegen de route. Oh, we gaan het wel zien. Hela, kijk hier, hè. Welkom in Ice Mountain. Ah ja, en Poes zit dus, kijk, ze zit daar, hè. Kijk. Goed, ja? Ja. Ah, voilà, hè. Ja, je moet er toch een wat voor over in, hè. Ho. Gasten, ze bent dan dat ook en dat aan het was zijn. Ik ben al benauwd, weet je me. Goh, hey gasten, dat is hier eigenlijk een beetje ziek, hè. Ik heb er dus juist mijn kleren aan, mijn snowboardkleren. Nou ja, ho. Ik heb mijn planken mee met mijn kat heb. Ah ja, want Poes is mee. Ik zei ja, een planken met de Poes, bla bla bla. Maar ik zei ja, dit is een bazaar hier. Ja, ik heb het vrees niet zien, maar in een camera rustzak, maar dat hier in auto's weer niet. Dat is dus heel chic hier. Mag ik dus de rest van de dag snowboarden en mag ik ook nog een keer vliegen in de bussen. 2 keer vliegen. Ah ja, ik heb dat nog nooit van mijn leven gedaan. Ben eigenlijk echt wel benieuwd. Hè. Ik heb er een vestie vliegen vindt. Ja, santé. Zodat dat moet doen als je juist de heet net en wat vliegt er eerst al uit. Maar goed, wat, we gaan nu met je snowboarden. Ah ja, en Poes kan dat eigenlijk nog niet. We zijn er nog maar één keer geweest. Kan ik door dat een beetje proberen te leren. Ik ga dat ook een beetje filmen. En toen ik er in die bussen, oh, verdikt. Dat is echt chic. Nee. Voilà, we zijn hier in het tenue en kun ik er hier mijn planken in worden om te boven. En wat ik zeg, maar een Poes erin. Het landkap met een robbenpoes. Oeh, we zitten in de piste zitten, mijn planken aan Gunter verre en Poes gaat dat kunnen. He. Gaat het lukken? Poes kan dat alleen, in de keer is er een tummel uit de gemak van Kajan en we hebben dat hier één keer toppen gedaan. Kijk, gaat het lukken? Ja. Ik weet het niet. Ik weet het niet, maar ja, ik kan een beetje naam niet. En tussen biedt ga ik inderdaad heen naar Poes, als ze me ook een film niet had, dan ik het tonen dat moet. Hoe dat je net moet brengen. Ja, want het is ook alweer lang geleden van ik. Wat hè? Ja, Poes peest dat ze zuur er net gaan brengen. Oh, maar vindt dat. Kijk, nu is het 15:33. Ja, je kunt dat toch niet zien in die horloge, maar dus binnen een uur moet je eraf en moet nog gaan vliegen. Hè. Oeh. Ik ben echt benieuwd. Hè. Oh, vindt dat, maar vindt dat. Wat blieft? Kan je helpen? Ah, als ik daarvoor meekom, vertel. Ik zei mensen, dat is het laatste filmpje van Poes, levende lieve. Ik zei hen juist tegen haar, ik zie het binnen dat je tegen twee knallen. En wat was die reactie? Doe het nog een keer. Oh, ja voilà. Niet van, nee, dat gaat niet gebeuren, gewoon, oh, wat hè? Ah, sta maar rechter, kom, sta ik rechter? Dat gaat niet. Oké, stop. Oh. Kut. Hey, sta recht hè? En nu doef weer om. Oh nee. En nu moet je een beetje bewegen hè? Ja, wel niet van links naar rechts hè? Hola, poes. Ja, hallo, we zijn er een klein om verder gerap. Wat is er gebeurd? Ja, ik ben in shock hier. Oh. En wat moest ik doen? Ja, lopen naar mij en mij. Oh. Ja, kijk, het is eigenlijk allemaal mijn schuld, dus weer. Ja, je moest me helpen. Ah, kijk, ik stak in een keer boven, met die planken. En dan kan ik naar beneden gaan, het is een nieuw funpark, maar het is nog niet open, pas achter te filmen. Maar ik kan al zien dat zo fit en moeilijk is, vrek. Maar kan ik het doen, nee? Ah ja, hou, dat plank. Ah ja, ik sta met een verkeerde voet voor de zeer. Wauw! Joehoe! Ja, en die sneeuw kan ons leggen dan, hé, hallo! Kijk hier zo.
Gasten, kan je er zo allemaal zien, dat is al veel te moeilijke vrek. Ik ga je heel los met net breken. En kijk, het is 10 achter de 4. Oeh, met de smid gaan vliegen. Moeilijk, kijk, als we zitten hier al in de bergen, nee. En kijk, het loopt hier een koe en het zit hier een koe. Oh, nee, we zitten hier nu in de bergen, chic. Ah ja, nee, kijk. We zijn het gemak, juist lekker, die patat erin. We zijn nog mooi poes. Zie je aan het filmen? We willen ze met vrienden daar in dat spel. Ik heb dan juist die vrienden santé zijn. Als je dat doet, volgens wat geen van de week is als het niet gebeurt. We moeten er op papier naar wel een santé zijn. Als ik er hier zijn. Nummer 6 chest, gaan we nu zo'n beetje 4 zijn ertussen. Nou, we zijn hier met een boy, moest dat op. Ja, ik ging het warm in zien. Dat is weer een ik er eens weg, dat is weer u zou moeten een chop naar een zoon steken, dan moeten we roeien. En mijn bril is hier dan bedankt. We moeten er een beetje naar rollen. Nee, kijk, het is een expert. Everything's good? Yeah, you heard like. Papa. Hey? But this is nothing. This is. Eventjes ertussen met mijn telefoon. Ja, ik ben dat hier aan het bewerken. En dat skydive vind ik vrij chic. Maar ik heb nog veel meer beelden daarvan. Maar ik ga daar een YouTube filmpje van apart maken. Alleen van dat skydiven. Want dat was echt wel de moeite. Godverdomme toch. We zitten in het restaurant. Een ferme bok de Fanta met grenadine. En kijk hier. Dus gewoon een foto. Wat gaan we daarmee doen? We gaan naar de airdrop. Minuutje. iPhone 12, ik weet niet van wie dat is. Hup, iPhone van Doppe. Hup, hup, hup. Oh, er gaan weer allemaal airdrop naar mensen dat we niet kennen. Oei, geweigerd. Ze weigeren dat hier. Het is je verstuurd. Kijk. Schitterend. Hun mensen dat nu kan ik een foto van ik. Hup, nog één. 3 die dat verder en één die geweigerd heeft. Dat is jammer. Toen ik er uur zijn, we hebben er nu tegen gekregen. Papa dat, mama rem. Kimberly hier buff en ik poulet. En we gaan dat hier gaan zien. He. Poulet Epstein. Hassel, kun ik hier zeggen, ik ben hier met mijn poes. Mijn poes 2.0. De cameravrouw kijkt heel weer. Nu maar goed stap. Het funpark is nu, want dat funpark ook het is niet. Oh, de ding dat kan niet, dat je nog niet van eerste keer naar het hospitaal moet. Je ziet toch gebeuren, boef. Net gebroken. Weg met een helikopter. Maar ja, we proberen voor ons best te doen dat we niet volgen. Ja.
eerste backflippen dan, maar Poes stond te slapen en zei niet veel. Ah. Dat is helemaal. Oh, Is alles we oké? zien hier. Ja, het is hier nog een keer met mijn telefoon. Mijn hond aan het bewaren, maar ben dus gereed. Dus het is voor te zeggen. Stefan, bedankt voor het kijken naar mijn filmpje. En tot de laatste keer, ik zou zeggen, kijk zeker nog een keer naar het filmpje apart van skydiven. Oh ja, dat is gewoon de maxi. En een beetje versneld. En ik kijk, oh ja, echt prachtig. Echt, dat was zo'n eerste ervaring. Was die eventjes weg. Dus nou, zwart. Allee, tot een draai.